Tom eruit ziet? Gelukkig niet. Wij willen graag metingen doen waarbij we begrip krijgen over de bewegingen van de atomen aan de buitenkant van het materiaal. Dus het enige wat wij willen is dat we herkennen wat wel een atoom is en wat niet. En voor ons is het dus heel prettig als een atoom er gewoon als een bolletje uitziet. En als de diameters van die bolletjes min of meer overeenkomen met de gemiddelde afstand tussen de atomen. En je kan het ook ongestraft als een karikatuur behandelen. En daarom kunnen we het ongestraft als een karikatuur behandelen. Dus het is hier wel zo dat we situaties uitzoeken, heel zorgvuldig selecteren, waarbij die karikatuur goed opgaat. Nou, wat hier gedaan wordt is dat elektronen... Maar met de microscoop kun je ook complexere verschijnselen zien. Als je atomen in een kring legt, manifesteren de elektronen zich op plaatsen waar geen atomen zitten. Waarom ziet Frenke zulke dingen niet in zijn preparaten? Dat is omdat wij een verzameling van onderwerpen hebben uitgekozen waarbij we het niet nodig hebben om ons over dat soort details zorgen te maken. Dus we zorgen ook maar dat we ze niet tegenkomen. Maar een wetenschapper is toch altijd op zoek naar het bijzondere? Zeker, maar niet ongericht. Wij zijn op zoek naar één klasse van verschijnselen. We proberen onze ogen zoveel mogelijk te sluiten voor verschijnselen die daar specifiek niets mee van doen hebben. Dat is het typische van de natuurkunde, dat je probeert situaties te creëren die eigenlijk heel clean zijn, waarbij eigenlijk heel weinig andere effecten een rol spelen, zodat datgene wat je wil bestuderen er in zijn volle glorie is. Antonie van Leeuwenhoek liet zijn vrouw meekijken door zijn microscoop. En wat hij zag, zag zij ook. Ze konden er met elkaar over praten. Maar wie de subatomaire wereld wil beschrijven, komt beelden tekort. De eerste beelden die de wetenschap van die wereld maakte, waren simpele metaforen die werden ontleend aan de wereld die men kende. Het atoom stelt men zich voor als een soort zonnestelsel. De kern van het atoom als een soort kikkerdril. Om erachter te komen of die beschrijvingen kloppen, zijn waarnemingen noodzakelijk. Die vinden plaats in een deeltjesversneller. In een deeltjesversneller worden deeltjes, bijvoorbeeld elektronen, afgeschoten op een ander deeltje, bijvoorbeeld een atoomkern. Na de botsing met de atoomkern worden ze weer opgevangen op een cirkel van detectoren. De elektronen hebben gebotst met de atoomkern, zijn hier terechtgekomen in dit apparaat. En dat geeft een patroon van verstrooide elektronen die ons informatie oplevert over hoe de vorm van die atoomkern was. Dat dat zo is, dat kunnen we demonstreren door de proef nog een keer te doen, maar dan met een andere vorm atoomkern. Nou, u ziet, er is nu een heel ander patroon ontstaan. De meeste elektronen, de meeste deeltjes zijn nu aan de achterkant terechtgekomen. En dat betekent dus dat als we hier een andere vorm hebben voor die atoomkernen, dat we een ander verstrooiingspatroon krijgen. Hier zien we het plaatje dat we hebben gekregen nadat we een atoomkern van het element strontium hebben beschoten met elektronen uit de versneller. Je ziet dat de vorm van deze kern strontium heel anders is dan wat je zou kunnen verwachten op grond van een simpel model waarin je eigenlijk de kern beschouwt als een bolletje met daarin simpelweg de samenstellende delen. Hoe komt dat nou dat dat er anders uitziet? Dat komt onder andere doordat die deeltjes die in de kern zitten niet op vaste plaats in die kern zitten, maar ook nog om elkaar heen bewegen. En dat veroorzaakt dat uiteindelijk het patroon van hoe zo'n kern eruit ziet zo'n vreemde vorm krijgt. Maar is dit dan het juiste plaatje van een atoomkern? Dit is het plaatje dat je krijgt als je de atoomkern met elektronen beschiet. Dat wil zeggen dat je gevoelig bent voor de protonen die in zo'n atoomkern zitten. Als je een bundel andere deeltjes zou gebruiken om die kern te beschieten, bijvoorbeeld protonen zelf, dan zou je ook gevoelig zijn voor de neutronen die erin zitten en dan zou je wel degelijk een heel ander plaatje krijgen.
Dus bij ieder experiment hoort een ander plaatje? Ja, bij elk middel dat je gebruikt om naar een atoomkern te kijken, hoort een ander plaatje. Maar het kan nog kleiner. Door zo hard te schieten dat de atoomkern uiteenvalt, komen we een bonte wereld van onvermoede deeltjes op het spoor. Minuscule bouwstenen die in een oogwenk ontstaan en net zo snel weer verdwijnen. Door hun spoor te volgen kunnen we iets zeggen over hun identiteit. Zijn het geladen deeltjes, positief of negatief? Hebben ze massa en hoeveel? Hoe harder we schieten, hoe meer we zien. Maar hoe meer energie dat ook kost. De fysieke grens van onze instrumenten is in zicht. Maar het is de natuur zelf die ons de helpende hand lijkt te bieden. Overal in het heelal vinden we energieën die op aarde niet te realiseren zijn. En de verschijnselen die daarmee samenhangen zijn vergelijkbaar met verschijnselen uit de subatomaire wereld. Daarmee wordt de telescoop een soort microscoop waarmee de kleine deeltjes zichtbaar kunnen worden gemaakt. Of op zijn minst merkbaar. Stel je voor, ik kijk naar een melkwegstelsel. Dat is een ding waar een paar honderd miljard sterren in staan, zoals onze melkweg. En ik kijk hoe dat sterrenstelsel beweegt ten opzichte van andere sterrenstelsels. Ik kan in de ruimte de snelheden van de sterrenstelsels meten en de afstanden tot elkaar. En net zoals je door de bewegingen in ons zonnestelsel te analyseren kunt te weten komen wat de massa van onze zon is, kun je ook te weten komen door de bewegingen van sterrenstelsels om elkaar heen te analyseren hoeveel massa daarmee gemoeid is. Nu blijkt dat als je kijkt naar hoeveel massa er bijvoorbeeld in clusters van sterrenstelsels zit, in een cluster van sterrenstelsels, daar zitten dan 1000 of misschien 2000 melkwegstelsels in, dat je dan veel meer materie nodig hebt dan je kunt zien. Tel ik het licht van al die sterrenstelsels bij elkaar op, dan vind ik een zekere hoeveelheid materie. En die is soms wel 10% van de totale hoeveelheid materie die ik nodig heb om die bewegingen te kunnen verklaren. Er is dus heel veel donkere materie in het heelal. En dat kan wel 1% of 90% van de totale materie belopen. En je vraagt je natuurlijk af, waar is dat allemaal? Wat is dat voor spul? Nu is het mogelijk dat die donkere materie afkomstig is uit het allereerste begin van het heelal, uit de oerknal. Wat dat precies voor materie is, dat weten we niet. Het kunnen bijvoorbeeld neutrino's zijn. Als die neutrino's een klein beetje massa hebben, hoeft helemaal niet zoveel te zijn, dan zijn er toch zo gigantisch veel. En de afstanden waarover ze zich verzamelen zijn zo gigantisch groot, dat zich in die zee van neutrino's als het ware golven gaan vormen. Die golven op die neutrinozee, die kunnen dan samentrekken onder invloed van hun eigen zwaartekracht, als ze massa hebben. En die onderliggende donkere golven als het ware, die hebben er een beetje schuim op, zal ik maar zeggen. En dat schuim, dat zijn de sterrenstelsels zoals onze Melkweg en andere sterrenstelsels in onze omgeving. Met een telescoop zijn ze niet te zien, de neutrino's. Daar zijn ze te klein voor. Ze reageren nauwelijks met andere materie en de kans dat ze hun aanwezigheid kenbaar maken door ergens op te botsen is daardoor heel klein. Tenzij we naar heel veel massa kijken. In grote objecten zoals dit gigantische bassin in de Amerikaanse staat Ohio lukt het slechts een heel enkele keer en wordt een neutrino tot een botsing verleid. Het is niet eenvoudig, maar het lukt. Zo'n neutrino-detector kun je eigenlijk een beetje zien als een soort muizenval. Een klein valletje en dan komt een muis en dan hoor je klik. En als je klik hoort, dan weet je dat er iets in die val zit. En omdat je die val een beetje klein gemaakt hebt, weet je dat er geen koe of een nijlpaard in zal zitten, maar dat zal iets kleins wezen. Maar het is ook weer niet zo klein dat bijvoorbeeld een vlieg dat valletje doet dichtslaan. Dus het is iets tussenin. Nou, stel voor dat je hebt een val ontworpen die heel goed is voor een bepaald soort muis, maar dan weet je natuurlijk nog niet of er een spitsmuis in zit of een huismuis of een veldmuis of zo. En dat kun je dan bijvoorbeeld doen door het aas een beetje te veranderen. De huismuis die komt op kaas af en de spitsmuis komt op insecten af. Dus doe ik een blokje kaas in die val en ik hoor klik, dan denk ik zal wel een huismuis hebben. En doe ik er een torretje in, dan komt daar de spitsmuis op af en ik hoor klik en denk ik, hé, nou heb ik een spitsmuis gevangen.
Op deze manier kun je door je detector aan te passen ervoor zorgen dat je precies één soort deeltje, één soort wisselwerking selecteert van alle mogelijke wisselwerkingen. En je kunt dat zelfs ook met de richting doen. Stel voor, ik ontwerp een heel stelsel van valletjes. En als een muis vanuit de noordwestkant, dus vanuit die hoek van de kamer aankomt, dan kan die val in horen klikken. Denk ik, hé, daar komt een muis uit die hoek. En als een muis uit een andere richting van de kamer komt, dan gaat die val niet dicht, want dan vindt die muis een soort hekje voor zich. En op die manier kun je dus een muizentelescoop maken, zeg maar, die vanuit bepaalde richtingen bepaalde muizen detecteert. En eigenlijk is het zo dat alle detectoren min of meer op die manier werken, zelfs ons oog. Ons oog is ook iets wat met behulp van de ooglens licht, dus lichtdeeltjes, opzamelt. En die gooit op bepaalde kleine detectoren in ons netvlies. En die werken eigenlijk ook als zo'n soort muizenval. Van Leeuwenhoek keek met zijn eigen ogen. Dus hij kon nog volhouden dat hij iets echt zelf gezien had. De wetenschappers van vandaag kijken via de computer. De waarnemingen zijn dus eigenlijk getallen waaruit voor het gemak een plaatje wordt gemaakt. Maar waarom is dat? Waarom moeten we zo nodig iets zien? Het is heel goed mogelijk voor iemand die blind is om een voortreffelijk sterrenkundige te zijn. En dat is niet uitgesloten. Maar onze hersenen werken nu eenmaal zo dat de grootste hoeveelheid informatie die tegelijkertijd kan worden opgenomen, gaat via de ogen. Zo zit ons centrale zenuwstelsel nou eenmaal in elkaar. En dus is het zo dat wij vaak hele subtiele technieken toepassen om bepaalde dingen die niet eens zichtbaar zijn, zichtbaar te maken in de vorm van een plaatje. Fysica staat bekend als een harde wetenschap. Hard omdat het een wetenschap is die zich uitdrukt in getallen en in formules. Maar er gaat een heleboel zachtheid aan vooraf. Dat zachte, dat is de intuïtie. Het nadenken over verschijnselen in termen van simpele karikaturen, eenvoudige beelden. Bij ons is dat heel duidelijk te herkennen in het stadium van het zien. We gebruiken de microscoop eerst om te kijken. Bij dat zien herkennen we vaak een heleboel dingen die ons als het ware leiden op weg naar de daarna komende exactere metingen. Dus eerst zien we welke verschijnselen plaatsvinden aan die oppervlakken. Daarna zoeken we er één uit waarvan we dan ook de getallen en de exacte formules naar boven weten te halen met behulp van een heel gedefinieerde analyse van die meting. Is zien geloven of is zien weten? Meten is weten, dat is wat wij altijd zeggen binnen de natuurkunde. En zien is geloven, zeker, ja. Maar je moet niet alles geloven wat je ziet. En dat is een van onze motto's. Bel voor meer informatie over de cursussen van Open Universiteit tijdens kantooruren 045 57 62 888 of kijk op internet.